Hallo, ik wil je in dit filmpje meenemen naar het microtrekken. Microtrekken is een van de kernbegrippen binnen Zelfari. Het houdt in dat je gaat kijken naar alle kleine non-verbale veranderingen die er ontstaan van moment tot moment. En dat kunnen dingen zijn die je in je lijf voelt, het kunnen sensaties zijn, het kunnen emoties zijn, het kan de toon van je gedachten zijn. Maar als je beweegt door het leven heen van moment naar moment, zullen er dingen veranderen. En ik vind het echt super fascinerend en interessant om te ontdekken wat er dan allemaal op te merken is daarin in je lijf. En ik hoop je ook ergens net zo enthousiast te krijgen om dat te gaan ontdekken en om daarmee aan de slag te gaan voor jezelf. En niet omdat je daarin dingen moet veranderen, maar vooral om te kijken van wat is er nu allemaal in het nu. En Daniel Siegel noemde dat bijvoorbeeld beschreef dat in het boek Aware als de Wheel of Awareness, waarbij je op een hub zit en naar je ervaart en naar voelt wat er in je lijf gebeurt. En dan kijkt naar de zee van mogelijkheden die er om je heen zich uitspreidt. En dat is wat ik daarin ook een beetje wil meenemen. Microtrekken als begrip heb ik geleerd binnen de sensorimotor psychotherapie. Dat is eigenlijk een begrip wat je dan gebruikt om de ander te kijken naar kleine veranderingen bij de ander. Om te zien wat daar gebeurt in het lijf. Maar ik vind het des te interessanter en leuker om dat juist bij jezelf te gebruiken. En echt op onderzoek uit te gaan naar wat er in jezelf allemaal gebeurt. Ik wil hierbij eventjes beginnen met een quote van Walt Whitman uit 1892. Hij beschreef: "We exist, we are, and that's enough." En ik vind dat die quote heel goed beschrijft of benadrukt wat ik daarmee ook bedoel. We bestaan, we zijn en dat is genoeg. Dat is goed genoeg. Daar hoef je voor de rest niks in te veranderen. Het is alleen super interessant om het te ontdekken. En dat heeft ook gebleken, de verschillende soorten onderzoeken bijvoorbeeld naar emoties. Op het moment dat je emoties gaat doorvoelen, dan heeft dat invloed op je arterie, ik vind het altijd een heel moeilijk woord, de arteriosingulair cortex, een gebied in je hersenen, waar zelfregulatie en emotieregulatie, problemen oplossen zitten. En de grijze stoffen die daar in je hersenen zitten, die worden daar meer. En ook in de hippocampus, waar vooral je herinneringen ook zitten, je verhalenverteller zit daar. Daar verandert iets in de samenstelling tussen de grijze en de witte stof op het moment dat je emoties gewoon kan gaan doorvoelen, zonder dat je daar verder iets mee hoeft. En dat is heel erg interessant om dat op te merken. En dat wil ik je ook met het microtrekken meegeven. En nogmaals, je hoeft daarin niks te veranderen. Het is alleen maar om te kijken, wat is er nu allemaal? Wat voel ik nu allemaal? Wat merk ik allemaal op? En kan ik daar eventjes bij blijven? Of kan ik daar soms iets in anders doen? Of wil ik dat ook? En kijken welke mogelijkheden er allemaal ontstaan. Want dat is wel leuk. Op het moment dat je al die kleine dingen voelt in jezelf, dan kun je ook gaan kijken, wat wil ik hier dan mee? En welke keuzes wil ik hier dan in maken? En soms kan het zijn dat je daarin dan wel iets wilt veranderen vanuit jezelf. Maar daar kom je eigenlijk alleen maar achter doordat je daar zo goed bij stil gaat staan en zo precies naar gaat kijken. En ik heb het dan echt over hele kleine veranderingen, want wat we vaak doen, ik heb heel veel mensen die hier altijd zeggen: ik voel niet zoveel in mijn lijf, of voel helemaal niks, of ik ben een hoofd op pootjes, of allemaal dat soort varianten. Wat veel mensen ook zo ervaren is, je moet dit echt weer goed gaan aanleren om hier naar te kijken. Maar wat we dan vaak zien is dat we de grote emoties wel kunnen voelen. Een grote bal aan boosheid of aan verdriet of aan eenzaamheid. En wat ik dan leuk vind of interessant vind daaraan is om te kijken als een soort trechter. Maar wat zit daar dan voor? Wat zit daar dan voor? Wat zit daar dan voor? En hoe kun je dan de kleine eerste signalen bijvoorbeeld van boosheid opmerken? En als ik naar mezelf kijk, ik kan ontzettend boos worden soms over situaties. En dan weet ik wel hoe ik me daarin voel. En dan voel ik me groot. En dan wordt mijn stem ook wat zwaarder of wat harder. En dan kan ik me erg verongelijkt voelen in de situatie door de ander. Of ik ben boos op mezelf. Dat maakt niet zo heel veel uit. Maar eigenlijk moet alles en iedereen vooral om me heen niet te dichtbij komen. Want ik moet dat dan ook uiten als ik dat zo groot voel. En daarin is het dan leuk om op onderzoek te gaan van maar wat zit daar nu allemaal voor? Wat gebeurt er allemaal daarvoor? En als ik dan daar heel erg op inzoom en waar mijn boosheid vaak begint, is dat ik zeg maar dit ga doen. En ik
probeer het heel klein te laten zien. Maar wat je ziet is dat mijn hoofd, zeg maar, ik maak hem nu even wat groter, mijn hoofd een klein beetje draait, wat scheef en naar achter gaat. Deze beweging, dat is bij mij meestal het eerste kleine signaal, een van de eerste kleine signalen, die bij mij duiden op dat ik mogelijk wel eens boos zou kunnen gaan worden. Of dat een grote emotie een beetje later boos zou kunnen gaan zijn. En dat is leuk, want dan kan ik daar ook al gaan kijken, oké, maar wat wordt hier dan nu geraakt in deze situatie? En wat wil ik daar dan mee? Of wil ik er niks mee? Dat is ook goed, je hoeft niet altijd ergens iets mee te moeten. Maar het is interessant om wel die keuze te hebben en om daarin te kunnen kiezen. En wat je daarin in eerste instantie gaat doen, is gewoon proberen bazaal te voelen in eerste instantie. En dat kun je doen met talloze bodyscans die je vindt op YouTube bijvoorbeeld of waar dan ook. Om letterlijk te voelen, oké, ik ga nu bij mijn voeten zijn, wat voel ik daar? Voel mijn benen zijn, mijn heupen. En dat is ook wel goed om die vaardigheid te trainen. En dat soort bodyscans heel goed om te doen. Uiteindelijk is het wel de kunst om dat ook om te turnen naar gewoon in het moment dat kunnen ervaren. En in het moment kijken, wat gebeurt er nu in mijn lijf? Dus als ik nu aan je zou vragen, wat gebeurt er nu in je grote teen? Hoe voelt die zich eigenlijk? Dat je dan kan denken, oh ja, die zit eigenlijk wel lekker in die schoen, die is een beetje zo aan het bewegen. En, ja, dus het gaat eigenlijk wel goed. Ik heb geen pijn aan, ik voel ook geen andere sensaties. Het gaat eigenlijk wel goed. Aan de andere kant, mijn hak, daar voel ik wel wat druk. Betekent niks, hè? De druk is niet goed of fout, maar daar voel ik wel wat druk. En dan voel ik dat ik vooral wat naar achteren aan het hangen ben en wat minder naar voren. Wat betekent, als ik dan zo naar achteren aan het hangen ben, begint dat dan bij die hak of is dat het eerste wat ik voel? En dan bedenk ik, nee, waar ik naar achter toe aan het hangen ben, zit eigenlijk veel meer in mijn onderrug. Hier, wat ik merk dat ik wat naar achter getrokken word. Wat bij mij bijvoorbeeld ontstaat op het moment dat ik iets spannend vind. En dat heb ik met deze filmpjes. Dat vind ik toch iedere keer weer spannend om op te nemen, om dat goed neer te zetten voor jullie. Dus daarin merk ik dat ik een beetje achteruit getrokken word. Tegelijkertijd merk ik ook in mijn schouders dat ik wat naar vooruit geduwd word. Dus er ontstaat aan de ene kant hieronder in mijn rug naar achter trekken. En aan de bovenkant, en nu maak ik hem wat groter, voel ik hem naar voren toe bewegen. Een beweging dat ik ergens naartoe wil. Dat ik iets wil gaan ontdekken of iets wil gaan ervaren. En dat is interessant om te zien en hoe klein je dat dan kan waarnemen. En om daar een beetje mee te gaan spelen. En ik merk bijvoorbeeld bij mezelf dat vaak veel signalen rondom mijn heupgebied zitten. En dan zit het in het draaien van mijn heup of naar achter of naar voren toe bewegen daarvan. Daar zit het bij mij meestal als eerste. Maar dat is bij iedereen anders. En dat is superleuk om te ontdekken hoe dat dan bij jou zit. Hoe zit jouw lijf nou in elkaar? Want bij mij zit dat meer in mijn heup, maar bij anderen zit dat vooral ook in de schouders. Of in de nek of in het hoofd. Of bij anderen zit het veel meer in de ledematen bijvoorbeeld. Of in het maten waar je zwaartepunt of je evenwichtspunt ligt. En dat is gewoon heel gaaf, vind ik. Je leert daarbij om alles beter te voelen. Niet om je per se beter te voelen. En dat is een belangrijk nuanceverschil, want het gaat erom, als je voelt in je lijf wat er allemaal is, gaat het er niet om dat je je dan ook goed gaat voelen, zeg maar. Dat je je blij gaat voelen. En dat alleen die gevoelens er mogen zijn, maar dat alles er mag zijn. Dus ook op het moment dat ik me heel zwaar en leeg voel, dat ik dit eventjes mag voelen, zo dit hangen en naar beneden trekken en daar eventjes. Soms kan ik dat dan, als ik er wat mee wil gaan spelen, kan ik het wat groter maken of er wat mee gaan bouncen, zeg maar. Om dat gewoon ook echt eventjes toe te laten. Te voelen dat mijn lijf naar de grond toe trekt en daarin een beetje wil gaan hangen in mijn rug, zeg maar. Terwijl op het moment dat ik me dan ergens enthousiast over voel, dan voel ik dat er wat omhoog komt en dat mijn schouders wat naar achter gaan en wat opener is. En nou ja, ik weet niet of jullie het zien, maar ik voel ook meteen dat mijn gezicht daarin mee gaat doen en een heel andere uiting heeft dan dat ik zo naar beneden ga. En ik vind dat super fascinerend en ik hoop vooral je ook dit enthousiasme mee te geven om daar eens bij jezelf naar te gaan onderzoeken. Nogmaals, zonder iets te veranderen. Gewoon om te voelen wat er is. En ook bij een emotie, dat gewoon te laten zijn en te voelen wat er is en daar oké mee te proberen te zijn. En te laten ontstaan en later vervolgens te kijken waar het je dat brengt. En dat hoef je niet iedere keer te doen. Er zullen vast ook momenten zijn dat je denkt, ja, nu heb ik gewoon geen tijd voor deze emotie, wil ik niet
prima, maar misschien lukt het dan wel op een later moment om daar naar terug te gaan. En hem dan alsnog te kunnen doorvoelen. Of misschien komt er een ander moment waarin je hem weer voelt en kun je dan wel de tijd nemen. Het zijn allemaal keuzes en mogelijkheden die je hebt. En ik hoop je vooral in deze Zelfari uit te nodigen om dat eens te gaan ontdekken bij jezelf. En het kan door deze dingen die ik nu allemaal genoemd heb, maar ook als een soort basishouding. Probeer eens, als je nu staat bijvoorbeeld, of je zit, ga eens je houding veranderen. Ga eens op een andere manier zitten, op een andere manier staan, op een andere manier liggen. En kijk eens wat er dan verandert. En wat vind je nu fijner? Vond je die vorige fijner of deze fijner? Maar merk je dat dan in je lijf? En wat in jouw lijf vertelt jou wat fijner is? En kun je daarin nog meer draaien of niet? Kun je je lijf misschien volgen in een beweging die het wil maken daarin? Mijn lijf vaak doet is een soort achtjesvorm beweging maken. In een soort wiegen, deinen noem ik het eigenlijk bijna op de golven. Dat vindt mijn lijf een hele fijne beweging om in te gaan hangen. Misschien is er bij jou ook een beweging, misschien zit het ook in dat deinen, maar misschien is het een hele andere beweging. Is het meer naar voren toe of naar beneden toe of... wat dan ook, wat het ook is bij jou, probeer eens te kijken of je dat gewoon kan volgen en kan observeren in wat er is. Ik wens je heel veel ontdekplezier en ik zal ook hier onderin nog wat oefeningetjes zetten in de bijlages die je kan doen. En dan wens ik je vooral een hele goede Zelfari.